Hallo, mijn naam is Olaf Bok van Graats Leren Photoshoppen en ik begin met de les 341. Hoe kunnen we van deze vrouw uiteindelijk dit maken? Dat ga ik u nu leren. Ik ga even naar de foto die ik daarvoor nodig heb en ik doe als eerst een Ctrl-J, ofwel een kopie maken van de originele laag. Daarna klik ik met mijn linkermuisknop dubbel op de foto en dan kom je dus uiteindelijk in dit scherm uit. Ik klik dan hier deze uit en daarna klik ik hier op oké. Dan ga ik hier naar de pijltoets en dan sleep ik hem naar rechts. Ik kijk even hoe ik het wil. Zo. Daarna doe ik weer een Ctrl-J van deze laag. Ik klik weer met mijn linkermuisknop op deze foto en dan ving ik deze uit. Ik heb dan weer de pijltoets en dan ga ik deze naar deze kant halen. Daarna ga ik bij de bovenste beginnen door hier een masker aan te maken. Ik heb zwart bovenin, ik pak hier de borstel en dan ga ik hier over de ogen heen. En alles wat je doet zie je hier veranderen. Over de neus en over de mondgedeelte. Dan ga ik één laag naar beneden. Maak hier ook een masker aan. En dan ga ik hetzelfde doen. En dan zie je dus dat je op een redelijk snelle manier dit effect hebt gemaakt in deze foto. Een korte les, je hebt weer wat geleerd en ik spreek snel. De groetjes, hei hei.